Het is een oase-onrest op camping Knossen, Krekboeten Skielse West. Alles wat we verhuren zit vol, dus dat is wel allemaal bezet. Maar ja, de grote massa van de tenten, dat mis je. Ja, hier sta je op het gezinsveldje, maar als je op het tentenveld kijkt, dat is gewoon helemaal leeg. Er staat helemaal niks. Dus dat is heel raar, ja. Maar net Elsenien is thuisbleun. Nou, dat moet toch al gek gaan, wilde toch niet wat te beleven zijn. En nou, daar hebben we op gegokt, zeg maar. En is er wat te beleven? Nou, er is op Terschelling natuurlijk altijd wat te beleven. Je hebt ongeveer 17.000 mensen nu op het eiland. Waar normaal gesproken dan 44.000 tot 50.000 mensen hier aanwezig zijn over de hele periode. Maar je merkt wel dat het overal gewoon weer gezellig is. Het is natuurlijk ook voor hier begint het nu echt weer. Hoe de simmer verinneren op de camping is onwis. Wel hebben ze van het 18-plus veld een gezinsveld maken. Omdat wij zagen dat zelf niet zo zitten met jeugd nog. Om dan ook 1,5 meter afstand te houden, dat is gewoon heel moeilijk natuurlijk. Want dat wil de jeugd helemaal niet en dat snap ik ook heel goed. En ik had niet zoveel zin om daar als politieagent tussen te lopen. Nu ga je op zoek naar Oerol. En andere jaren vond Oerol jou. Dus je hoefde helemaal je best niet te doen. Overal was wel wat te beleven. De expedities en de voorstellingen waar je dan op ingeschreven hebt. Ja, dat mis je natuurlijk nu. Het is heel grappig om te zien dat mensen zeggen van ja, we wisten helemaal niet dat het eiland zo mooi was. Terwijl ze hier al bij wijze van spreken 10 jaar op Oerol komen. Maar altijd gefocust op alle voorstellingen en geen oog voor wat er nog omheen gebeurt. Dus dat is toch wel weer een positief iets. Want ik denk dat die mensen dan ook eens een keer buiten Oerol om ook terug gaan komen.